Is de 73-jarige fractieleider van de MFK, lag al enige weken in het ziekenhuis. Hij was ziek en de partij was ervan op de hoogte. Toch is het bericht van zijn overlijden hard aangekomen. Zowel binnen de MFK als ook bij andere parlementariërs op Curaçao. En ook vanuit Nederland is al gereageerd. Americo Today was een bijzondere politicus in de zin dat het een van de personen was die altijd zeer gedegen en goed voorbereid naar vergaderingen ging. Er zijn talrijke verhalen over zijn vele dossiers waarin hij steeds weer terugging op speciale regels van het parlement. Hij was altijd zeer goed voorbereid. We spraken over het overlijden van Americo Today met Ramon Jung, parlementariër voor de MFK. En hij legde uit hoe de partij het overlijden te horen heeft gekregen en wat er de afgelopen periode met de gezondheid van Today aan de hand was. Het was ongeveer zo'n maand, of ja, een maand ongeveer geleden, dat hij op de hoogte had gesteld dat het echt niet goed ging in deze laatste fase. Mm-hmm. En dat de professionals in de medische wereld hem hadden gezegd. En dan hadden ze ook met de familie gesproken over de hele situatie van gezondheid van Americo. Nee. En dan ging het heel snel dat we vandaag eigenlijk het trieste bericht hebben ontvangen dat hij is overleden. Wat betekent het voor u? Ik geloof dat het voor mij, en niet alleen voor mij, voor de hele fractie van de MFK, verlies van een hele grote steun in de fractie is. Het is wel bekend voor iedereen dat Americo altijd heel goed gedocumenteerd was. Hij was de ene in onze fractie wanneer je een of ander document nodig had, of als we het over hadden over een of andere topic, dan wist hij meteen een of ander document tevoorschijn te halen. Hij was altijd goed op de hoogte van regels, ja. Ja, precies, de dingen gebeurd waren. Dus ik geloof dat we in Amerika zeker een hele grote steun hebben verloren. Americo Today, nadat hij jarenlang voor de Frente Obrero actief is geweest, onder meer als secretaris, was sinds 2010 parlementariër voor de MFK. Hij is 2 keer korte tijd statenvoorzitter geweest. Maar hij is nooit minister geweest. En Ramon Jung legde uit dat hij vooral heel erg van belang is geweest voor de fractie van de MFK, vanwege zijn kennis, maar ook vanwege de begeleiding van de jongeren in de fractie. Ik geloof dat juist zijn kennis, de kennis die Americo had, de ervaring die hij ook had in het parlement, was de reden waarvoor hij altijd nu ook als fractielid werd aangeduid. Want nu bijvoorbeeld in onze fractie van de 9 zijn het, laten we zeggen, zeker 5 nieuwe leden. Ja. Dus dan had je ook iemand nodig als Americo om de fractie te kunnen leiden. Dat heeft hij ook tot op de laatste dag dat hij in het parlement zat gedaan. Hij was zelfs de laatste vergadering met minister Cooper nog in de zaal. Okay. Hij had zelfs hij was zelfs op de sprekerslijst voor die ene vergadering. Dus tot op het laatste heeft hij zijn werkzaamheden verricht zoals de fractie ook van hem had verwacht. En wat betekent het nu voor de fractie? Kunt u dat al zeggen of nog niet? Ja, ik geloof dat we heel eerlijk zijn met het verlies van Americo. Dan worden we als fractie
zeker, dan krijgen we, zoals ik kan zeggen, een deuk. Ja. Dus we moeten goed gaan kijken van hoe en wat. Maar ik geloof wel dat we samen krachten kunnen bundelen. En ook alle kennis dat hij aan ons ook heeft overgedragen, samen kunnen bundelen om verder te gaan met de fractie. De partij laat nog weten wat de officiële opvolger wordt van Americo Today in de fractie. Op dit moment is Djiby Drone vicevoorzitter van de fractie van de MFK.